Welcome, this is the energy vibration Lezing for the third quarter of the year 2019 en ik moet best wel zeggen bedankt. This is for the Waterman Sun, Moon and Rising sign. Het is het quarter van Eerber hier geboren voor Juli Waterman mensen. Jullie number is 0 en 19. 0 en 19. 0 en 19. 0 and 19 is coming up. 3 keer 19 is here. Okay, there is definitely a transition that is coming in. So we have the energy of lucht, vuur and lucht. All 3 maanden voor jullie Waterman zijn positive. The energy of transition, the energy of the magie. The energy of the magie say, yeah, it is good to go. Het is de tijd om de groene licht. Neem de groene licht, omdat daar is succes. Daar is succes voor de mensen die gaat afstuderen. Daar is succes voor mensen die is op zoek naar een nieuwe baan. Daar is succes voor iedereen dat is op zoek naar succes in whatever aspecten. En verschillende manier in je leven, daar is succes voor jullie. De tweeling komt binnen om jou te helpen de succes uit te komen. Dan hebben wij de energie van de zon. Daar is een succesvol uitkomst met de energie van een issue, een situatie. En whatever the situatie is or was, daar komt succes in. Ik zit mijn lipstick om te doen. En sommige van jullie, dat is een issue met een organisatie, daar komt echt succes in de maand van augustus. Nou, sommige van jullie kunnen op vakantie gaan, this is positive, this is good. However the outcomes is het afstuderen, is het een nieuwe work, is het een conflict tussen u en een organisatie, je wordt best wel succesvol hieruit. Dan hebben wij de energie van de ster en nog een positieve maand en nog een maand om ja, als je wil echt een situatie kan oplossen in je leven. Het is een ja, ga daarvoor, omdat je gaat echt positieve alignment van energie dat gaat binnenkomen en dus is best wel positief. Als we kijken, juli in augustus hebben wij, sommige van jullie krijgen een nieuwe start met een vriend of een vriendin. Daar was een issue tussen u en iemand anders. En dit is een vriendschap. En daar komt een nieuwe alignment van energie met deze vriendschap. En dit is best wel goed. Dan hebben wij de energie van iets. Verloor je leven. Oké, daar was een blokkade. Dat staat op sommige van jullie. Soms is een blokkade waar het heeft mee met een kind. En ik moet jullie adviseren, als je gaat op vakantie met je kinderen, zorg dat je houdt de kinderen in de gaten. De uitkomst van deze periode en deze kwartaal is dat daar zijn mensen die is geblokkeerd van jou. Oké? Whatever the issue is of was, dat je even een situatie met een raam, mensen in de macht, mensen die gebruiken de macht, dit is nou afgesloten en geblokkeerd en je krijgt volop gaan in je leven. De paden zijn open geschoven voor jou. Als we kijken naar de Oscarklok hebben de energie van Jupiter. En met de energie van Jupiter in de maand van juli, Jupiter brengt een transformatie in juli, oké? Jupiter brengt een transformatie in juli. En met de energie van Jupiter en de transformatie, het heeft mee te maken dat Jupiter brengt positieve energie in je leven. Wat je wil gaan doen in de maand van juli, het is ja, ga daarvoor om de positieve energies en alignment van energy komt op.
We hebben ook een nieuwe start in de maand van juli. Sommige van jullie heeft een issue gehad met een stiermaak of steenbok. Deze issue wordt opgelost en je krijgt een nieuwe start. Dus je krijgt een nieuwe balance van situatie met een stiermensen, oké? Dus dit kan een vriendin, ik kan een familieleider, ik kan iemand op de werkvloer, whoever en hoe deze stier is in je leven gespeeld. Je krijgt een nieuwe start met deze ding, deze stier, oké? Dit is zeer, zeer positief in de maand van juli. Dan in de maand van augustus. We hebben de energie van Neptune en de zon. Neptune en de zon. En het is zo krachtig met de energie van Neptune en de zon. Omdat wanneer Neptune en de zon komt op, dat betekent weer je intuïtie. En dit is goed voor mensen die gaan afstuderen. Mensen die gaan afstuderen, echt, daar is huge succes dat gaat in je leven komen. Absolutely huge succes dat gaat in je leven komen vanwege door een issue. Deze issue wordt op resolution komt voor deze issue. There was definitely some blokkades en Uranus kom deze blokkades uit je leven gaan halen. Dus Uranus komt deze blokkades uit je leven gaan halen. Dus voor de mannen 45 jaar en ouder, als daar was wat blokkades in je leven. Uranus gaat samen met de toren deze blokkades uit je leven even gaan uithalen. En dat is in een zeer positieve alignment van energie. Dan in de maand van september, de maand van genezen. Dus is zeer positief, omdat daar is een energie van help dat gaat binnenkomen. De genezing komt best wel binnen voor jullie. Vanwege dat de tweeling of de maagmensen komen in je leven om een resolutie, een oplossing hier voor jou om te maken. En dit is zeer, zeer positief, zeer krachtig dat deze situatie wordt opgelost. Dus je krijgt hulp van een tweeling of een maagmensen dat komt in je leven om een genezing in te brengen met een resolutie van een issue dat is gebeurd. De outcomes is de blokkade. De outcomes is de blokkade. En de blokkade dat komt op is met een kreefmensen. En dit hebben een issue mee te maken met de verleden. Dus deze persoon wordt geblokkeerd. Whatever manier deze persoon wordt geblokkeerd. En deze persoon wordt niet meer. En je krijgt een nieuw start. Oké. Dus er is een blokkade. En wat heeft dit mee te maken? Deze blokkade. Is het een persoon of is het een issue? Is het een persoon of is het een issue? Is het een persoon of... Er is een geluk dat even uitkomt. Dus het heeft mee te maken met werk. Daar is positieve informatie dat gaat even naar je toe komen. En het heeft even te maken over werk. En het positieve informatie komt naar jou. En het gaat affecten de dames. En je krijgt een beetje geluk met werk. Oké? Dus jullie dames, positieve informatie komt naar jou naartoe. En je krijgt een beetje geluk met werk. En dat is best wel positief. We gaan even kijken bij de genezen gedeelte. En wat we zien hier is de gele jasper. Dus jullie krijgen een soort van peach. En het says control issues. Dus als jullie have control issues in de maand of juli, je gaat even leren hoe je moet dat oplossen. Dan hebben wij de waarheid gaat even boven water komen.
Hope is the conductor for miracles. Hope is the conductor for miracles. Dus whatever the issues is, whatever the situatie is in de month of juli, dit wordt best wel een resolutie, gaat best wel binnenkomen. En dit is zeer, zeer krachtig en positief. Dus positive alignment van energy dat even gaat uitkomen voor juli. In the month of Augustus, als we kijken wat gebeurt, het is de energie van de opal. Dus de energie van de opal laat je even schijnen. Gaat even een stukje van kristal, de opal, even in Augustus, omdat het gaat je een nieuw heerbeurt van jezelf. Oké, en dat is best wel positief. Ga even een stukje opal opzoeken. Je kan het als een ketting, je kan het overal met je brengen. Wanneer je denkt, je heeft een surrender, loslaten, het is over loslaten. Laat los de issue, omdat als je loslaat de issue, je gaat even positive alignment van energy binnenkomen in je leven. En dit is gewoon zeer, zeer positief voor jullie. In de maand van september, het is de diamond energy. Dit is de gele, dus dit is een genezing. En ik zegde, leer over self-worth, zelfworth. Weet wie je bent en weet over self-worth, omdat dat gaat je helpen. De koningin komt binnen om jullie om te even helpen om te balanceren uit wie je bent als een persoon. En het is een positive energy. Dan je hebt ik liefde energy van de universe. Je krijgt liefde energy van de universe. Jij hebt liefde energies gekregen van de universe. Deze zijn 3 krachtige energie dat komen in voor september. En een positive alignment van energy. En je gaat even een krachtige positive alignment van energies dat gaat binnenkomen. Nou, deze kwartaal, deze 3 maanden is over heerbeurt. Waar je krijgt om te zien de positive alignment van energy dat gaat even voor jullie opkomen. En dit is in een zeer positief, krachtige manier, omdat je krijgt best wel een nieuwe start. Daar is zo'n jaloezie, maar de jaloezie gaat tot een eind komen. De leugens en bedriegen gaat tot een eind komen. En ik wens jullie een zeer krachtige energy. Namaste, tot de volgende keer.